Gaatses Gig. Gaatses Gig. Als entertainer in hart en nieren weet Gaatse Bosma iedereen wekelijks te vermaken met de Gig van Gaatse. Een applaus aan. Ja. Prachtig. Ja, maar was je er nog maar in? Was je er nog maar even? Kevin, Wol? Kevin, ja, misschien ben jij op je even een beetje. Nou, weet wat, ja? Ik weet het nog, maar dit binnen de 8 minuten haal ik dan is heel knap. Ja. Nou ja, ik jij je van alles op een koptelefoon. Klopt dat wel? Ja, dat is zelf. Ja. Oh, en dan een zang daar. Of komt het er doorheen? Ja, dat komt achter erdoor. Oké, dan mag ik maar dan weet ik het even. Ja, zeker. Ja. Nee, ik denk ik moet even wij wat bedenken. Ik ga even niet zo dagelijks leven wat ik zelf meemaken. Ik wie een keer de jong en toen ging ik er het publiek heen en toen gebeurde er wat. Ian die pakte me, ja, het is al bekend. Ian die pakte me, zat bij mijn knokkerspel beter. Ja, wie dat wel gewoon. Ik keur eens aan koekoek weer. Nou ja, en dan ga ik dus even een verhaaltje maken, net om mezelf, maar een beetje in de derde persoon nemen ze dat. Nee, ik denk dat is net. En dat gebeurde weer de eerste keer dat ik een cola whisky gewoon had. Dus dat zit ik in het verhaaltje. Even kom maar op. En kom nu. Ik wijs je nog één keer. Ja, moment. Na de eerste... Oh, dat is nog zo'n minuten. Nog zo'n minuten? Oh, zal ik eerst een bakje koffie. Na de eerste kennismaking met whisky en cola verliet hij al dansend de vierkante ruimte. Door scheuvelend met een paar Michael Jackson moves zichzelf door het hossende publiek te wurmen, kwam hij oog in oog te staan met een dame die waarschijnlijk naar schatting net afscheid had genomen van haar puberteit. Gebaseerd op een stukje gevoel. Plots steekt ze haar hand op en voelt rustig door mijn haardos. Ze stierf Jamie en ze zei... Eigenlijk best toch best wel een knappe vent, zei ze tegen me. En in één god zei de hand en mijn hier en ik ben gewoon een beetje verstijfd eigenlijk om het samen te zeggen. Ik wist even net wat me gebeurde. Plots steekt haar hand op en voelt rustig door zijn haarborst. Door mijn haarborst is het eigenlijk. Waardoor de jongen misschien wat verstijfd overkomt. Na deze korte ontdekkingstocht door het haar besluit de dame in kwestie officieel polshoogte te nemen van de situatie waar zij in verkeerde. Polshoogte, zou ik zeggen. Ik wil een bisteren. Oh, dit wordt heen springen aan. Het is tijd om te kijken hoe de tijd erbij hangt. De tijd erbij hangt, om het zo maar te zeggen. Dat klokkenspel. Ik moet het netjes verpakken. Misschien omdat het hem overviel, duurde het best wel lang voordat de jongen in de gaten had wat er gaande was. Het gebeurde op het moment dat ik zei en ik denk... Oké. Ik wist het even net. Na zijn reactie pakte hij de hand van de dame en kuste die. En bedankte haar voor de kennismaking. Hij gaat er maar vanuit dat ze gewoon compleet nuchter was. En dat deze actie gewoon als vriendelijk werd bedoeld. Gewoon een handje helpen. Anders zou het misschien wel een afknapper zijn geweest. Ja. Dat weer. Ja. Gaatses Gig. Hè? Wat zei je? En ik zei dus tegen haar, ik zei bedankt voor de kennismaking. Ik zei tegen haar. Ja. En toen zei ze me, toen wist het eerst wat ik hit zei. Ik zei nee, ik zei dat klopt. En toen zei ze me wat Anneke of zo. Ja, zei ze, ik heet Anneke. Maar ik zei, Anneke, ik zei hartstikke leuk. Ik zei nee, even bedankt. Ik zei nou nog welke jongen. En misschien tot de volgende keer. Oh, ik ga ze nog net best jongen. Nee. Oh, ze zult dan nou zitten luisteren. Misschien luistert ze wel. Oh, ja. Nee, ik ga er geen plaknaam bij zetten, niks. Dus het is helemaal anoniem eigenlijk. Ja? Hetzelfde had ik misschien al even betaald. Ja. Maar wie weet nou? Ja. Bijna. Oh, prachtig gaat het wie een eerste rein. Eerste rij? Ja, de vier. Oh, dat is wel een beetje deze regio. Herken je jezelf? Bel 040. 12 ja, de lijn is er niet op. Ja, mij ik altijd natuurlijk. Ja, je wordt steeds wel gewoon bellen. Dat vind ik wel gewoon even welkom. Dat doen we dan nog een keer op elkaar aan. Oh, prachtig. Ik zie nog even. Maar dat was je dat nog even? Ik wil nog even hingen en ik ga niks. Weet ik uit wat al je snoepjes kocht en de keelpastilles en snoepjes en keelpastilles zijn bijna hetzelfde. Ja. Maar dan nam hij eens wat oors. En van het siroop, dus dat neem ik aan al je wat in en dan hoop ik dat het jasje wat opknapt. Ja, maar dan ga je helemaal. Maar doe je van de weekend met op te treden of zo? Nee, gewoon ook net. Just Janne dus even. Heb je een skirting opzetten en zo? De skirting is clear. De skirting is al. De skirting, ja, die stiert als een skirting. Ja. En dat had nog gewoon hier nodig. Ik zet wel in Facebook even een foto. Even een skirting zien. Ja, het is klim op. En had er nog een vreun bij kregen aan dagen? Jawel. Een soort echt naar het feestje. Oh, met hen. Ja, leuk. Heel leuk. Dus ik denk dat ik een stuk of 4, 6, 8, 9, 10 of zo. Ja. Gaat zo. Bedankt. Tot volgende week. Goed binnen. Op het terras. Of op de zolderkamer. Zomerradio straalt uit je radio.